is hoe die interesse voor de muziek aangewakkerd is, heb je ons verteld. Maar het is bij velen daarbij gebleven. Ja. Voor jou is dat niet het geval. Jij bent echt die music gaan practicen. Waar begon het? Ik heb wat nummers gemaakt, weet je, met, even kijken, Tailspin. Die woonde bij mij om de hoek ook. Dus zo hebben we, ja, met Oela, die is meneer Leeds, ik weet niet als je hem kent. Maar ik weet nog, want toen was het van, hoe gaan we die beats maken, hoe gaan we dingen doen. Dus ik weet nog, ergens aan de Latour was er een studio en dan werkten we met een sequencer. Echt een van de dingen waarmee ze in Amerika ook, weet je, een soort Akai, dat ook bij doe. Maar het was nog steeds moeizaam, omdat het waren geen hip-hop producers.